Nou ja, we zijn er onderhand aan gewend, hè. Jaren na jaren. We weten eigenlijk niet beter, maar het wordt steeds groter. Hoe vind je dat? Ja, hoe vind je dat? Het loopt wel eens wat uit de hand, net als hier. Je ziet hier de grote kist. Nou, daar hebben ze gaten van 5, 6 meter. En daar hebben ze al weken hebben ze daar een bronbemaling omheen. En ze pompen het zoete water met het wat op. Dus ik zou zeggen, voor een beetje lol te maken, vind ik dat eigenlijk te bar. Als het nou moet, dat er nou een huis moet komen of weet ik wat, dan is het niet anders. Maar voor een beetje lol te maken, dan is het toch raar dat daar zoveel zoet water het wat. Wij moeten zelf altijd hartstikke zuinig zijn. Want ja, het is hier allemaal een zandgrond en we zijn zo verdroogd. Je ziet het hier wel aan de grond. Ik heb daar een daube voor de koeien en die ligt nou al droog, dus dan weet je het wel. Dus dat is wel, dat zijn wel rare dingen. Het is wel een succes, hè? Je vrouw gaat telt. 400 per dag. Ja, misschien wel, ik weet het niet. 20 euro per persoon kost het geloof ik. Kun je dat voorstellen? Nou ja, ik doe het niet, dan krijg ik 20 toe, dan ging ik nog niet mee. Maar ja, die mensen vinden alles leuk, hè. Dat zijn echte oeralgasten. Stel je een half uur op je kop staan, vind je het nog mooi, hè. Nee, ik kom er niet. Heb je wel eens een voorstelling bezocht? Nee, ik heb hier wel eens, ik ben 1 keer naar het hippodrama geweest. Dat was met een Friese hengst, ik fok zelf ook Friese paarden. En ik denk, nou dan moet ik maar eens even naar het hippodrama. En nou, het heeft 2 jaar geduurd voordat ik het gevonden had. En toen ik het 1 keer had, nou dat was echt een drama, want het beestje kreeg alleen maar hooi. En die ek die was er op zo'n grasveldje. En dat ding wou alleen maar vreten. Dus die liep allemaal in het gras te vreten. En aan het eind van die ek, daar stond zijn vrouw in een bikini op een melkbus, daar kon je cent in gooien. Nou, dat was het dan. Stelt met z'n volle. Nee, daar stelde niks voor. Maar voor de rest kijk ik ook nergens naar. Kom nergens. Oeral wordt hield dit grutter, maar het wordt Ja. wat lietser worden. Ja, voor mij wel. Wij hebben er niks aan. Ik rij huifkarren en nou, die staan nagenoeg stil. Waar de oer al is. Dus daar, voor mij hoeft het niet. Ik heb er niks mee. Heb je dat wel eens op praat met iemand? Met oeral, Nee. de Schellingers? Nee. Nou ja, misschien wel eens zo met een verjaardag of zo, maar niet officieel, nee. En waarom niet? Ja, wat heb ik eraan? Het gaat toch wel door. Hè?